Ja, waarom ben ik hier? Nou, ik ben hier eigenlijk om bij wat inspiratie op te doen over het Friesk. En dan bedenk ik me wanneer viel jullie nou het meeste Friesk? Nou, wanneer viel je het meeste Friesk? Dat is eigenlijk net als in Friesland binnen, maar in Boetenland binnen. En als je Fries in Boetenland ziet komen, dan is de Frieske taal en alles wat erbij heeft, het Frieske gewoonten, weer helemaal top. En dan bedenk ik me dat de eerste Fries die zien komen hier, dat we in Belo Horizonte in Brazilië. En dat vier ik nooit weg, 24 Jan de Boer uit Jorwert. Hoe wie het mogelijk?